Wijkbewoners hebben een zoiszuilen.nl poster voor het raam gehangen met de kans om een taart te winnen. Inmiddels zijn er al 20 gelukkige winnaars. Wij gaan langs bij de mensen die een poster voor het raam hebben hangen. Wij zien dat jullie een postertje van Zo is Zuilen op de ramen hebben gehangen. Waarom hebben jullie dat gedaan? We zijn heel dol op de wijk Zuilen. En daarnaast konden we een taart winnen. Dus dat is ook wel echt een reden geweest. Ik vond het wel leuk, het nieuwe logo van Zuilen. Mijn dochter die zegt van nou, het is Zuilen, dus ik ben voor Zuilen. Ik vind het wel belangrijk dat er een leuk informatiekrantje, want daar gaat het toch om, dat er komt. Wat zou u daar graag in willen lezen? Veiligheid vooral. Want veiligheid, dat speelt hier best wel in de wijk. Er zijn veel, erg veel mensen die alleen wonen hier in de buurt. Heeft u eigenlijk enig idee hoeveel inwoners Zuil heeft? Nee, ik denk 20.000 of zo. 80.000. Wat denk jij? 85.000? Ik heb echt geen flauw idee. Daar durf ik geen uitspraak over te doen. We hebben afgelopen jaar hebben we een straatfeest gehad. Was het ook heel gezellig. Ik vind het wel leuk dat de ijskoman hier langskomt. Ja, we hebben nu wel dan elk jaar, sinds 2 jaar of zo, hebben we nu wel elk jaar hier in de straat een rommelmarkt. Weten jullie ook wat over Zuilen? Ja, het was dorpje buiten Utrecht. Ja. Dat is min of meer één geworden nu in de stad. En weet je ook sinds wanneer Zuilen bij Utrecht is gevoegd? Ik weet wel dat deze wijk al stond. Nog niet zo. Niet in 18, want ik heb laatst heb ik. En dat daarachter Overvecht, dat moest nog gebouwd worden. In 1953. In 19. Oh. Souffleur. Ja, ja. Wie was dat? Oh, nou ja, in 19. Ja, inderdaad. 53, ja. Hoe zou je de wijk omschrijven? Een beetje gevarieerd. En als je naar Rokade gaat, is het eigenlijk heel gemêleerd. Ook al andere winkeltjes dan en zo. Kan je ook even snuffelen en zo. Ik als vreemdeling vind het gewoon een dorp. U vindt het een dorp. En waar zit dat dan in? Geen Hogevet. Bijna iedereen groet elkaar op straat. Dus iedereen kent iedereen. En als jullie wat aan Zuilen mochten veranderen, wat zou dat dan zijn? Het station op een betere plek. Dat zit nou op zo'n rare plek. Dat is typisch studenten. Ja, benodigen. Een beetje meer hier aan de rand zo. Maar dat lijkt me wel wat. Ja. En een betere busverbinding tussen hier en de Uithof. Dat zou ook wel fijn zijn. Want het is wel echt ver voor studenten. Somebody keep somebody, keep somebody, keep for me, somebody keep somebody.